Ya te veo. No, no, eso es de holandés. Lieve Jezus, onze Vader, Onze Vader die in de hemel zit, uw naam wordt gegeven, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals wij aan onze schuld doen. En leid ons niet in verwarring, maar brengt ons van het kwade. Amém. Santa Maria, Mama de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória na Tata, na Filho e no Espírito Santo, na primeira acaba no pensamento, agora e sempre,